Wat is een poel? Ja, wat is een poel? Wat is een poel? Ja, dat is wel dit is wel een beetje tricky wat je nu aansnijdt, want En jacht, dat is onze passie. Het is de natuur mooi, hè? Ah joh. Als de zon hier gaat schijnen, ja, dan ben je niet in Nederland. Dan ben je gewoon even helemaal weg. prachtig. Het is één zwarte vlakte. Ja. Dus er is niks. Het is op elk moment anders. Ja, het is gewoon de natuur op zijn best. Was tot Pinkst, is net altijd wier. Hier zouden 3 puntjes moeten zitten. Ja, daar. Kijk, daar zitten ze. En wat denk je dan als je sentimenteel wordt? Ja, hoe mooi de wereld is. Ja. En dicht bij huis. Dat is toch prachtig mooi.